Wat is nou het grote verschil dan tussen Nederlanders en Belgen? Nou, de Belgen beleven het op een andere manier als de Nederlanders. De Belgen zijn iets gematigder, mag ik misschien wel zeggen. De Belgen luisteren misschien iets meer dan de Nederlanders. Wij kunnen nogal eens overenthousiast geraken. Dat komt in België ook wel voor, maar dat wat later op de avond, denk ik. Ja, ze zijn wat voorzichtiger in België. Maar desalniettemin, ze houden van muziek. Ja, en het feit al dat zo'n Polonaise festival uitverkocht raakt in een sportpaleis in Antwerpen, dat wil genoeg zeggen, denk ik. En het is in België zo, want wij zitten er middenin, want we zijn voor al dat soort feesten geboekt. Ook voor het Euroslagerfestival in februari in Brugge live met orkest. In België is op dit moment het fenomeen festival erg in. Dus als je bijvoorbeeld, ik noem maar een zijstraat in Nederland, heb je Go Après Ski. In België heb je datzelfde festijn, maar dat heet het Après Ski Festival. Polonaise Festival, Euroslager Festival, dat is gewoon erg in op dit moment in België. Maar het is wel leuk dat je in twee landen kunt opereren. Dat is altijd zo geweest ook, want we hebben ook wel hits gehad in België. Maar dit is er nu weer bijgekomen, omdat die liedjes, Zak eens lekker door 1975, Steek van de Keizer 1983, Feest kan beginnen 1985. Ja. Dat zijn gewoon op dit moment de liedjes die iedereen daar ook meezingt. En sinds die periode dat wij echt populair geworden zijn met, en dan vanaf het Waar is het Steek van de Keizer of het feest kan beginnen, komen wij al ieder jaar in België. Wij treden daar al vanaf 85 ieder jaar op. Alleen het is gewoon op dit moment veel frequenter zelfs. Dus dat is alleen maar leuk om mee te maken. En Willem zei het al, wij wonen 20 minuten van de Belgische grens af. Dus Antwerpen is voor ons dichterbij als Amsterdam.